In ons vervolgverhaal over de soldaten van het Zeeuws bataljon zijn we aangekomen in het Engelse Wokingham, even ten zuiden van Londen. De Zeeuwen worden hier voorbereid voor hun missie naar Nederlands-Indië in opdracht van de Nederlandse regering. Ze zitten hier sinds 22 september 1945. Dagelijks doen ze militaire trainingen en bereiden ze zich voor op een verblijf in de tropen. Naar de tropen, dat betekent ook inenten tegen allerlei mogelijke ziekten. Beelden van 10 oktober. Met platte pet herkennen we prins Bernhard, naast hem overste van Oort van het Zeelandbataljon. In zijn kielzog onder meer kolonel Doorman. De prins is hierheen gekomen met het oog op hun vertrek. Hij komt afscheid nemen van deze soldaten. Het is hier waarschijnlijk Keesje Huiszoon uit Middelburg die de camera bedient. Hij is chauffeur van overste van Oort en krijgt regelmatig de opdracht om als cameraman te fungeren. Een praatje met sergeant Lauwvader uit Middelburg. De prins steelt de harten van menig soldaat als die zomaar wat handen schudt en de soldaten moed inspreekt. Even genoeg van het officiële gedoe en tiet voor een pafke. Het zullen wellicht Engelse players zijn, die zijn dan erg populair. Graag laat het bataljon zien wat hun training ze heeft gebracht. In een keurige mars defileren ze nog een keer langs de koninklijke hoogheid. De volgende dag gaan ze met de trein naar Liverpool en schepen zich in op het Britse schip de Alcantara. Samen met het Zeelandbataljon gaan er meerdere Nederlandse bataljons aan boord. In totaal zullen ze met 4400 man vertrekken. Overste van Oort en de prins nemen afscheid. Op 12 oktober kiezen ze het ruime op. Ze hebben het Suezkanaal achter de rug en overste van Oort toont ons beelden van de haven van Suez. Het einde van de Tweede Wereldoorlog is nog vers. Er is nogal wat militair verkeer. Plaatselijke kooplieden proberen hun waar aan de soldaten te slijten. Inmiddels is de temperatuur ook zuidelijk. De soldaten hebben hun tropenuniform uit de plunjezak gehaald. Pieter Kam uit Grijpskerk. Met pijp Rozenburg, die is later in de landelijke politiek gegaan. De Zeeuwse jongens kijken onderweg hun ogen uit. Op hun reis weten ze alleen dat ze in ieder geval naar Oost-Indië zullen gaan. Waar precies, dat is ongewis. Na de capitulatie van de Japanners hebben de Engelsen het in Indië voor het zeggen. Hun bemoeienis zorgt ervoor dat de reis vertraagt en dat het reisdoel nogal eens verandert. Als ze op 9 november op weg denken te zijn naar Batavia, keert het schip om en komen ze terecht bij Port Dickson in het huidige Maleisië. 149 dagen na hun vertrek uit Engeland landen ze 9 maart op Java. Hier gaan ze de strijd aan met de aanhangers van de op 17 augustus 1945 uitgeroepen Republiek Indonesië. Het is daar een chaotische tijd. In het toenmalige Indië is er nauwelijks sprake van een centraal gezag. Allerlei gewapende groepen trekken door het land. De opdracht van deze soldaten is het herstellen van de orde en het uitschakelen van de vermeende opstandelingen. Beelden van 15 april 1946. Een van de eerste gevechtsacties van het Zeelandbataljon. Ze opereren rond de stad Batavia, het tegenwoordige Jakarta. Hier belegeren ze Pasing, waar zich opstandelingen hebben verschanst. Op de grond zit een opgepakte vijand. Andere leden trekken verder op zoek naar opstandelingen. Opnieuw een arrestant. Hij moet even poseren voor de camera voordat hij opgesloten wordt. Het is een zwaar leven voor de Zeeuwen in het verre Indië. Ze strijden tegen een vijand die vrijwel onzichtbaar is. Op de meest onverwachte momenten worden ze echter wel geconfronteerd met acties van de vijand. Het zijn een soort guerrilla-strijders. Opgeblazen bruggen, onverhoedse beschietingen zijn aan de orde van de dag. Beelden vanuit de stad Pasing die ze zojuist hebben ingenomen.
Het bataljon beschikt inmiddels over pantservoertuigen waarmee ze zich snel kunnen verplaatsen. Tot nu toe deden ze alles te voet. Spannende beelden van een patrouille. In de verte zien we rookpluimen. Hier wordt de weg van de Zeeuwen versperd omdat een verderop gelegen brug is opgeblazen. Ze proberen met mortiervuur de onzichtbare vijand te bestoken. Het mag niet baten en de mannen besluiten zich terug te trekken. Regelmatig worden er militairen in rang bevorderd. En dat gaat gepaard met het nodige ceremonieel. Ter ere van de beëdigde mannen rijden ze een rondje in hun pantservoertuigen. Het is 21 september 1946. Hier hanteert Kees Huiszoon de camera. Met hoed rechts zijn baas, overste van Oort. Het zijn beelden van een ceremonie opgenomen in Batavia. Dat is nog eens wat anders dan de Zeeuwse polders. Rechts moet kapitein Vassaert zitten, met leden van zijn 3e compagnie. Het bataljon Zeeland is onderverdeeld in compagnies. Vassaert heeft de leiding over het 3e compagnie. Op 23 november 1946 verlaat het bataljon het eiland Java. Ze worden naar het eiland Sumatra gedirigeerd. Ze maken de reis aan boord van het schip De Ruis. Op hun tocht worden ze begeleid door de marinevaartuigen de Bankert en de Kortenaar. Acties bij Padang, dat ligt vlakbij de havenstad Emmahaven, waar ze voet aan land hebben gezet. Het zijn beslist geen kleine schermutselingen. De radio van de aanhangers van de Republiek zal bekendmaken dat ze 200 man hebben verloren. Aan de zijde van de Zeeuwen valt er slechts 1 gewonde. Leden van het bataljon tijdens een patrouille op Sumatra. De mannen van de verbindingsdienst in de weer met hun apparatuur. Links Piet Boogaard uit Klingen. Met koptelefoon Wim Tissing uit Vlissingen. De mannen zullen ruim 1 jaar op Sumatra verblijven. Stof genoeg voor een volgende uitzending.